Hoi, mijn naam is Paula en leuk dat je kijkt naar weer een nieuwe boeien. Vandaag ben ik op weg naar het Julianenpark. Ik ben er nu naartoe aan het lopen, want we hebben hoog bezoek vandaag in Limburg. En wie dat is, ga je zo meteen zien. Nou, hij zou hier ergens moeten zijn. En volgens mij zie ik daar in de verte al wat. Ik ben heel erg benieuwd. Ik ben zelfs een beetje zenuwachtig, jongens. Het is echt niks voor mij. Ja hoor, hier gaat het gebeuren. Nou, er wordt hier druk gebouwd. Op iets wat op een tent lijkt. Ik ben heel erg benieuwd wat de heren hier aan het doen zijn. Het ziet er in ieder geval spannend uit. Nou, ik sta hier al eventjes, maar die tent staat nog niet. En deze mannen hebben ons dus 400 jaar, bijna 500 jaar, in hun greep gehouden. En ze kunnen niet eens een tent opzetten. Te vloggen? Ja. Het is zelf gemaakt. Kijk, vasthouden. Ja. Ja. Ik denk dat links mooi, dus links houden. Ik kan echt niet meer doen. Mijn grens kun je dit blijven. Oh, nou, dan gaan we aan de rechterkant staan, anders dan... Nou, dit zijn ze dan, de ridders van Gelderen. Bas en René, maar heren, wat doen jullie hier in Venlo? Nou, om te beginnen, Venlo is natuurlijk gewoon Gelderland. Ja. De Gelders. Kijk, dit is een van de eerste steden, nou niet de eerste, maar het is al heel lang een Gelderse stad. Gesticht door hertog Reinoud II in 1343. Dat is toch al lang geleden. Dat is hartstikke en lang je zou maar geleden. denken dat ze hier Limburgers zijn. En zich afvragen, waarom zijn wij anders dan de Zuid-Limburgers? Nou, wel hierom, jullie zijn geen Limburgers. Nee, Roermond ook niet. Roermond ook niet. Tot hier. Tot Nieuwstad, hè? Kijk, Ja. Gelre. dit stukje. Ja. Dit zijn jullie roots. Tot Sittard is het allemaal eigenlijk Gelders geweest. Nou, Tot onder 1800, is het inderdaad Zuid-Limbaffen, dat is totaal iets anders. Daarom zijn we Daar hier. gaan ze ook zingen in de taal. Dat heb ik net gehoord van een Venlo. Zo gauw het Limburgs gaat zingen, is het fout. Dat is niet meer geld. Dat is Daarom niet zijn we meer- dus hier. Omdat we eigenlijk gewoon op ons eigen Gelderse grondgebied zijn in Venlo. Maar Ja. we zijn ook hier voor een beetje, ook Ja, wel tegelijkertijd wordt het een bedroevend... Ja, want uiteindelijk gaat het mis met ons mooie hertogdom Gelre, waar Noord- en Midden-Limburgse bij hoorden. ons wapen. Mhm. En dat is hier, dat zien we hier afgebeeld, de Vrede van Venlo werd het genoemd, 1543. Hier op deze plek. Ik vind de vrede van Venlo wat wrang. Ja, is het een passende naam of niet, de Vrede van Nou, Venlo? Het is meer de capitulatie van Ja, ja. Het was vrede, want we hadden 70 jaar lang met de Venloers en de Roermondenaren hadden we oorlog gevoerd als Gelderse tegen de vijand. Ja, die hield het tegen langer de- vol dan het Nederlandse leger in 1940. Nou ja, precies. We hebben 70 jaar lang Ja. oorlog gevoerd voor het hertogdom Gelre. En dat gaat hier in 1543 uiteindelijk mis. Dan worden we veroverd door... 40.000 Ja. troepen van de keizer, Ja. die ook graaf van Holland is. Holland. Dan gaan we dus uiteindelijk niet meer Gelders zijn, maar Nederlands. Ja. Jammer hè? En dat gebeurt dus hier in Venlo. Ja. Ja, ik voel moment. een beetje pijn inderdaad. Zouden we Dat is heel die... veel pijn. Dus ja. we waren, maar misschien in de toekomst ook weer, we waren het laatste onafhankelijke vorstendom Van Nederland. van ja, wat de Nederlanden. Ja. Dit is was allemaal al van de keizer. Ja, En kijk, wij- Brabant. dat het daar een soort Gallië, een soort Ja, Asterix precies. Nobelix. Brabant, Holland, Vlaanderen, het worden allemaal al bij keizer Karel. Behalve bij wij. de Nederlanden, alleen Gelderland biedt dapper weerstand. Ja, dat is mooi. Asterix Nobelix nog maar gehad. Ja, en dat gevoel willen wij graag weer terug. Ja. En daar mogen we heel trots op zijn, ook in Roermond en ook in Venlo. En als de Limburgers zijn die zeggen, kom, we voelen ons een beetje Gelders, we dragen het uit en we gaan er een beetje schurken tegen ons aan. We hebben ook Duitse vrienden aan de overkant, maar het wordt anschlussgericht wat gevoelig. Maar dan kunnen we gewoon weer één vrij groot Gelder, toch? Ja, Of ja. sla ik nou weer door? Nee, het is Ik sla je. gewoon... Nee, ik denk het van niet. Nee. Kijk, dus de grenzen die moeten weer, die moeten weer terug. Het tekentafelwerk. Ja, het en gevoel, het hart, dat bepaalt de grenzen. Voelen wij ons verbonden? En zeker Limburg, dat is eigenlijk de provincie Limburg zoals wij die kennen, is ontstaan op de tekentafel van het Weens Congres in 1815. Historisch gezien was Limburg- dit gewoon 600 jaar lang Gelre. Kijk, Limburg lag een beetje hier. Precies, Limburg ligt helemaal hier, hè, onder Maastricht. Ja, hier zo. Ja, Dit is daar- al later. De Ardennen, dat is Limburg. Ja. Dat is Limburg. Maar als we hier nou meer over willen weten, wanneer moeten we dan kijken? Elke maandag, en op YouTube alle afleveringen afgelopen jaar, maar elke maandag vanaf 5 uur dan een hele avond door op Ja. Omroep Gelderland. Ook te ontvangen hier, hè, Gelder, in het Overkwartier. Kijk. Dat is zelfs Duitse kijkers, hè? En het gaat helemaal over het Overkwartier, dus het is zowel Gelderse als Noord- en Midden-Limburgse, zeggen ze nu, hè, geschiedenis. Het gaat ook echt over Venlo en over Roermond en over al die andere plaatsen boven Sittard. Nou, ik sta hier in de zaal Limburg ontstaat steeds weer opnieuw in het Limburgs Museum. En hier in deze zaal
kun je dus de rijke geschiedenis van dit gebied, wat we nu Limburg noemen, ontdekken. Maar wat dus vreemd is, hier bij het begin van de tentoonstelling van de tijdlijn, het begint pas bij 1794. Dus eigenlijk toen dat hertogdom al was opgeheven. En we zijn hier van de Fransen geweest, van de Spanjaarden. Het duurde even en toen kwamen we bij Nederland. Nu 150 jaar een provincie van en in Nederland. Maar we hebben dus 400, misschien wel 500 jaar, ja, zijn we gewoon een hertogdom Gelderen geweest. Dus eigenlijk zouden we ons veel meer Gelderlander dan Limburger moeten noemen. Ik ben even op zoek gegaan naar informatie dat het verhaal van de heren kan bevestigen. Maar hier kan ik het helaas niet vinden. Zelfs hier, als ik dat gangetje inga, waar alle kaarten hangen van Limburg. Want hier kun je dus echt zien dat we steeds opnieuw die kaart van onze provincie moesten aanpassen. Dat iedereen dus een stukje van ons wilde hebben. En zelfs hier op de alleroudste kaart die hier hangt, niks van het hertogdom Gelre. Maar dus zelfs hier in deze prachtige zaal vol oude kaarten, geen kaart van het oude hertogdom Gelre. Nou, heel erg jammer, want het is een prachtig verhaal. Dus we kunnen er nu eigenlijk weinig meer van terugzien hier in Limburg. Terwijl, ja, het is toch echt een groot stuk van onze geschiedenis geweest. 400 jaar hebben we eigenlijk bij Gelderland gehoord. Nou, het is maar goed dat de provincie Limburg daar dus aandacht aan gaat besteden. Volgend jaar in 2018 een groot congres. Dus wil je daar meer over weten, kijk even het linkje in de beschrijving. En ja, ik ben heel erg benieuwd. Ik vind het ook tof dat de provincie hier ook aandacht aan gaat besteden. Want ja, het is toch stiekem wel een heel erg mooi verhaal. Nou jongens, dankjewel voor het kijken. Doe even een duimpje omhoog als je het een leuke video vond. En vergeet niet te abonneren op het kanaal van het Limburgs Museum. En dan zie ik jullie volgende keer heel graag weer terug bij een nieuwe boeien. Doei!